Oké, dit ga ik je merken vandaag. We weer een aangedoet een barbecue voor. Ik ga hier nog een grote. Maar ik word er nu bakken dort. Wat zo later. Nu word ik dat maar smaken. Dit is 3 keis Italian pasta. Zo noemen ze dat. Zeer goed. Nou weet je wel wiezen waar ik had het gemerkt. Oké, dit is alles wat je wordt filmen voor dit recept. Zo, hier zijn 3 keis in maak. Dit is farmers keis. En dan is ricotta keis. Dat is in zo'n tub, zo dit. En dan parmesan cheese. And that is the most important cheese in this recipe. Olive oil, schmont, and zonnenudeln. Dat zijn mijn favorite. Er zijn verschillende wat ik heb, maar dat is eerste wat ik leg. Je molden het vlees, dit is van ons hier in Leamington, bij onze butcherie. Dat is groot gefeit. En dan, dit is ook zeer important. Dit kan je in Canada kopen, maar vielleicht niet in de States. Dit is sun-dried tomato, maar daar heeft dus some Parmesan monk. En dat is zeer fijn. Maar wenn je dat niet kan zeker, dan doe je bloos sun-dried tomatoes. En dan kan je die in blender nemen en die fijn pulveren. En dan doe je Parmesan monk. En zo'n pepperflakes heb ik. En dan vandaan wil ik deze pasta sauce van Costco moet proeven. Ik doe zelfs allemaal mijn tomatoes van ons garden, maar vandaan wil ik dit proeven. Er zijn 2 grote bottelen voor $9. Zo, nu willen we mee aanvangen. Zo, nu heb ik hier some fat or the olive oil. En nu wil ik hier zo'n peper snijden. Nog een beetje heet maken. Oh, nu heb ik meest vergeten, wie ons fehlt een sippel 2 te steken. Dan wil ik een beetje op hier en dan wil ik een sippel holen. Deze sippel moet bloos gekeken wat eerst week zijn, niet te bruin, want dat maakt het te zout. Nu wil ik het vleesje maken. Maak dat fijn bruin. Wordt er een peper maken. Zout. That's better than bouillon. That's been roasted chicken. Deze een beetje water. En dan wil ik dat er aanreren. Dit is eens een zeer grote recept. Ik had 1 pond vlees. En deze bottel is, dat is zeer groot. 1,2 liters. Maar, wenn je naar barbecue voor en zo wordt, dan dit is een zeer goede recept voor metnemen. En nu wil
ik dit schmontje maken. Ik dit niet alle brokken door, dan moet ik dat in ziploc bags, dan moet ik dat in vriezer nemen. En dan ricotta cheese, de ganze ding. En dan wil ik vlees half van dit cheese. En dan heb ik mes vergeten, dat moet ik ook nog maken. Dat is heel important. En ik doe de ganze container. Ganze glas. Oké, deze bladeren dat ik bloos hier 2 rieten. Dus dit. Nee, schmied ik de maak. Dan laat dat een beetje katten. En nu wil ik de nudelen doen. Oh nee, wat mag je zwakken, maar dat wordt dus heel vast. Ik wil houden, maar ik dat aanmerken doe. Nu wil ik de nudelen katten en dat zeg ik hier 8 minuten, maar ik doe 9 minuten. Plus 9 minuten, because dat moet nog een stukje in dat saus zetten in de bak. En dat zal je 2 dozen. Ga je een beetje zout maken. En die heb dat zo je gelegt met dit Costco saus, dat smaakt schrikkelijk goed. En dit is een plastic container, plastic de bottle. En ik had het hier, ik heb zo schrikkelijk veel gemerkt, zo ik ga half, niet quite half, hier na, dan wil ik dat in de vriezer na. Dat voor nächste Mal. En die had je nudelen voor 9 minuten gekaapt. Wil ik dat omdraaien. Dan ga ik deze schieven. Ik heb hier een grote. Heb ik mijn naam opgeschreven. Zo weet wie dat is. En die hebben we dat hier aan. Wanneer een beetje dreig is, dan ga je de schmot aan. Een beetje schmot aan. Oké, nu heb ik deze grote schief en deze kleine. Dit gaan we niet eten, dat is voor Luther voor dat barbecue. Nu werk ik hier keuze nog. En dan moet het in de bak van plus een klein stukje, maar dat cheese is gesmelt is. Nu wordt hier nog maar een keus veel.